Nou, Ja. komt hij gewoon hier weer brengen. Ik denk dat hij maar mee naar huis moet. Oh. Past wel in de collectie, gewoon zo zwart. Ja, toch? Dat ga ik wel doen, die hoort erbij. Goedemorgen, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Ik ben Jeroen Hi, ik ben Bianca. en we gaan vandaag naar Hilversum, naar de Open Studiodagen. Ja, we gaan allemaal kijken wat ze er voor werk daar doen. Hoe de echte mensen het doen, hè? Want we zitten natuurlijk zelf ook wel eens achter een microfoon. Ja, maar wij zijn meer een beetje prutsers. Ik denk Nou, dat we jij dat daar dan. ook wel zijn. Jij bent zeker weten een prutser. Daar is hetzelfde gepruts, maar we gaan wel met een echte professional. Lieve Adrienne, die natuurlijk ook toen wij in Boedapest waren onze katjes zo goed heeft verzorgd. Dus Dat kan ze ook nog eens. Echt hè? ze kan eigenlijk talentvolle alles. vrouw. Eigenlijk kan ze alles gewoon. All that and brains too. En we gaan er even een cadeautje geven. Die gaan we even Yay, geven. dat. Dus, nou dat. Ga je mee? Kom. Hallo. Hey, wereldreizigers. Hallo. Hallo. Oh, miauw. Hallo. Hallo. Maar dit is dus Lizzie. Een knuffel. Ja. Je bent een knuffelkat. Zijn we nu in Sesamstraat? Nou, volgens mij is het een beetje een dubieus steegje van de Sesamstraat. Zullen we op zoek gaan naar Pino anders? Bent u die mevrouw in het Pino-pak? Ja, ik ben in het blauwe pinopak. En ik weet ook al hoe laat het is. Dag. Maar toch, hè, schat, jij houdt van boeken. Dus Wij hebben een boek dit gevonden. zou wel iets voor jou zijn. Ja, ik denk dat ik hier eindelijk een weekje mee doe. Een beetje literatuur van formaat eindelijk. Eindelijk. Dit lijkt me echt leuk. Dan doe je iets met radio. Geen microfoon. Dus wat kun je dan doen? Dan kun je alleen maar knopjes schuiven. Maar het is een lounge radio, hè. En ook voor de radio-dj is de bedoeling dat je kan loungen. Ik denk dat ik even een overstap moet maken. Of ik Dat niet je niet zoveel te veel te doen. praten ook. Tegenwoordig kan dat toch allemaal gewoon met de computer. Dat is allemaal vanzelf. Pak werk hoor. Nou, je hebt iets van je gading gevonden? Ja, even denken hoor. Ik ben al jaren geweest. Kerst. Mag ik die hebben? Nou, ik zou zeggen, neem hem mee in je binnenzak nu. Ja, zeg maar dat is mijn binnenzak. Wonder if I care. I'm no romancer. I use my wisdom to break new grounds. I have the freedom to make a sound. Goedemiddag, ik ben Jeroen Zwaan, live vanaf de Open Studiodagen. Het Mediapark in Hilversum opent dit weekend haar deuren voor het publiek. Een uniek moment om te zien hoe radio- en televisieprogramma's worden gemaakt. Goedemiddag, ik ben Jeroen Zwaan, live vanaf de Open Studiodagen. Nou, nu dan Pino echt gevonden, maar is gewoon plat. Dinsdag wilden we heel cultureel verantwoord eindelijk eens naar het GEM. Alleen bleek het GEM aan het verbouwen te zijn, dus gingen we naar het museum dat trouwens ook voor de helft dicht was, want ook daar waren ze aan het verbouwen. Ja. Ongelooflijk zeg, gewoon weg. Daar is hij er. En nou is hij weg.
musea waren we dus snel klaar. Omdat we het toch cultureel verantwoord wilden houden, gingen we naar de boekhandel. Maar daar kwamen we eigenlijk ook niet verder dan een bakkie en een gebakkie. Dus dan maar naar de dierenwinkel. Boekwinkel vol en zelfs jij kon niks vinden. Nee, ik kon wel dingen vinden, maar ik ben nog bezig in een boek. Toen dacht ik, ja. Nou staan we hier bij een dierenwinkel. Bob en Sophie hebben ons zo moeten missen toen we op vakantie waren. Zullen we kijken of we een nieuw speeltje voor ze kunnen vinden? Ik vind het vast leuk. Dat denk ik wel, ja. Nou, wat denk je? Is dat iets voor Bob en Sophie? Weet ik niet. Sophie denk ik wel. Sophie is wat speelser, maar... Even kijken, sowieso even kijken wat het doet. Kijk, je kan hem zo op zijn kant neerzetten. En dan gaat hij vanzelf overeind. Wat gaaf. Nou, zo vindt dat enig. Dus deze nemen we mee. Trouwens wel heel grappig. Ze hebben allemaal van die leuke speeltjes. En dit is al maar gelijk. Ze denken nou, we maken dat... ja, Nou, Bob en Sophie zijn gek op vogeltjes. Vogeltjes. Die maken het maar gelijk dood met van die kruisjes. Ja. Doen we nog een snackje voor ze? Ja, zullen we eens een keer zo'n liquid snack doen? Schat, weet je wat jij nou echt verdient hebt? Nou? Heel veel applaus. A few moments later. Na de dierenwinkel nog even een beetje uitwaaien op het strand. Het waait alleen niet. We hebben ook allebei een zonnebril op. Volkomen overbodig, want de zon schijnt niet. En toch, moet je eens kijken, hier achter mij liggen toch nog een paar mensen gewoon in een zwembroek hier op het strand te wachten op de zon of zo. Ik weet niet, maar dat is wel redelijk diehard. Misschien is het gewoon principieel. Het is zomer, dus ik ga op het strand liggen. Wishful thinking. Je verzint het maar. Ik ga gewoon liggen in mijn zwembroek. De zon gaat vanzelf een keer schijnen. Nou ja, op zich wel een goede gedachte. Ja, op zich hebben ze daar weer gelijk in. Nou schat, we hebben eindelijk een hond. Aangespoeld. Deze komt hier aanlopen en hij komt met dat rubber ding wat ervoor ligt. Gooi jij hem nog eens weg. En die wil heel graag dat ik dat ga gooien. Nou, gaan we nog eens een keer kijken. Gaat ie. Nou, Ja. komt hij gewoon hier weer brengen. Ik denk dat hij maar mee naar huis moet. Past wel in de collectie, gewoon zo zwart. Ja toch? Ga ik wel doen, die hoort erbij. Er hoort helemaal niemand bij. Ik zie De ook hond niemand, nee. is van niemand. Nou, het is nog een jong beest zo te zien. Ga je met ons mee? Wel een knappert. Ja. Ik denk dat het Nou, zal ik hem ook eens gooien? Ik denk dat het goed gaat. Nou, komt hij hè? Gevangen dan. En dan komt hij weer brengen. Goed zo. Goed zo. Wat een knappert ben jij. Nou, hij heeft ons uitgekozen, schat. Nou, dan moet je maar mee. Nou, we willen zo graag een hondje, dus het is wel leuk dat we nu eventjes gratis hebben kunnen lenen, zeg maar. Ja, nou was het wel spannend, want we konden gewoon geen baasje vinden. Nee, er liep hier een meneer achter en nou, jij bent het even gaan vragen van hoort die hond bij u? Maar Toen zei ik nee. En nu kwam er gelukkig wel een andere vrouw van het strandtentje, zeg maar, met een andere hond aangerend. En nou ja, ze riep 2 namen en gelukkig van een zwarte hond mee, dus zij hoort er wel bij. Maar ja, wel weer jammer. Anders hadden wij je meegenomen. Ja, maar ja, dan is het ook echt zo, dan moet je opeens een hond meenemen. Want ik ga echt niet zo'n hondje achter te laten hoor. Zo hier. Nee, maar goed, ik heb er in ieder geval maar even vriendelijk bedankt voor het lenen. Maar ik vond het wel leuk om even met een hondje te spelen. Ja, dat was leuk. Zullen we naar de fokker gaan? We hebben een krabredding. Vind je die mooi, Sof? Die zal ik straks voor je uitpakken. En we hebben ook nog een speeltje. Ja, we hebben ook nog een speeltje. Bobje Bob, we hebben een speeltje. Er zijn belletjes in. Nou, Bob is diep onder de indruk. Nou, Oh, vogeltje. Het ruikt wel interessant. Het ruikt naar een vogeltje. Ik ben benieuwd wat Sof ervan vindt. Sof is nou al geïnteresseerd, want Bob mag ruiken, dus ja. Kijk eens, Sof. Oh, vind je die leuk? Vind je hem mooi, schat? Ja, dat is wel geslaagd, denk ik. Nou, we hebben gekozen voor liquid snack. Chicken. Heerlijke. Lekker geur ook. Oh, hij vindt het zo lekker. Hij zit er helemaal onder.
Is hij zo lief, schat, Helling? Het is zo'n lieverd. Oh. Zo'n lieve Helling. Oh, zo lief. Oh, jij is zo lief. Zondag hebben we natuurlijk heel veel geleerd op de Open Studio Dagen in Hilversum. En vrijdagavond mochten we dat in praktijk brengen bij Midvliet FM toen we invielen voor Steven. Ja, Steven doet altijd iets met van die teksten die je dan net niet goed kan verstaan en zo. Had misschien even voor dit liedje moeten zeggen dat hij hierin zat. Ik hoorde namelijk ergens vissenkom zeggen. Ja, kom je nu mee? Zal ik hem nog een keer draaien? Nog een keer? Nee. Het was in ieder geval vissenkom. Hij zat erin ergens. Als je hem gehoord hebt, hoor ik het heel graag van je. Of wat je anders gehoord hebt. Dat kan natuurlijk ook. Ja, mag je doorgeven? Versta je andere dingen? Ja, mag je gewoon doorgeven via de telefoon 320-2266 en ook het telefoonnummers gesproken. De Belgische overheid heeft de campagne over het einde van de praalpalen langs de weg in Vlaanderen al na 1 dag stopgezet. Dus zet even een herinnering in je telefoon 30 september of je Billy Joe even wakker kan maken. Ja, en jij toch ook? Ja, en mij ook graag, want ik ga zo ook slapen en dan word ik eind september weer wakker. En dan ben ik bijgekomen van deze fijne radioshow. En die zit er ook alweer bijna op. Bijna, ja, we hebben het gehaald. Goh. We hebben het overleefd. Jij ook. Dankjewel voor het luisteren. Het was leuk. Denk je, mogen we nog een keer stukken terugkomen van Steven? Ik denk dat hij het heel vermakelijk vond. Daar zijn we dan. Ja, zoals je ziet zijn we in de studio. Waarom is dat eigenlijk? Omdat wij vandaag invallen voor Steven. Ja. En Steven heeft een programma bij Midvliet FM en daar zijn we dus nu. Ja, van vrijdagavond van 10 tot 12. Hij is een weekje op vakantie en hij heeft ons gevraagd om het in En het te lijkt wel vullen. vrijdag de 13e. Nou, het is echt zo'n dag. Niks werkt mee. Het is zo'n dag. Zelfs de accu van de camera was net leeg. Ja. Top. Nee. Daar hadden we gelukkig een reserveaccu voor, maar we hadden allemaal muziek meegenomen van thuis. Hele show voorbereid. Hele show voorbereid. Kom hier, het lukt niet. En we hadden Muziek ons is zo niet voorgenomen interpreteren. om de best voorbereide Area 51 van het jaar te maken. Ho, dat is het waarschijnlijk wel. Nou ja, nee, dat is niet waar. Best voorbereid is niet waar, want het is altijd goed voorbereid, maar het meest gestructureerd. Ja, oké. Ik ga nu mijn best doen om er iets positiefs over te zeggen. Ja, Het is niet gelukt. niet? Ik vind het op zich nog wel. Ik vind het knap dat we het toch nog redden. Nee, Want- we zijn er, we lachen nog steeds. Ja, daarom. Kijk, het is, de computer werkt niet mee, onze muziek staat er niet in, we kunnen onze planning niet doen. Maar het ergste was eigenlijk het 2 uur bestond niet. Dus we kunnen het niet uit de computer halen. Dus we zijn nu handmatig alles bij elkaar aan het sprokkelen. Het zegt Ieder helemaal plaatje, niks ja, als je niks nee, met ja. radio doet. Maar houd Maar- op, het gaat moeizaam. Maar het gaat wel. Maar weet je wat wel echt te gek is? Als je hier dan zit en je start een plaat in en je zegt van nou, als je deze plaat helemaal kut vindt, dan mag je het gewoon zeggen, mag Ja. gewoon bellen met de studio. En dat er dan meteen iemand belt om te vertellen dat hij die plaat kut vindt en of je alsjeblieft die andere plaat kan draaien. Dat Ja. vind ik wel echt te gek. We noemen Dus, geen namen. Erik, dankjewel. Ja, ik wou dus zeggen Jeroen van der Boom. Maar Ja, Jeroen van der Boom die wilde die Die is inderdaad eruit niet hebben. geknald. Hij had toch liever Taylor Swift. Dus ja, maar ja goed, dat kan ik best wel snappen. Erik die vindt Taylor Swift toch wel wat leuker. Kan ik me ja, dat voorstellen. snap ik ook wel. Ja, daarom. Ik snap ook dat mensen jou leuker vinden dan mij. Dat snap ik ook. Goed, nou, jij gaat verder. Doei. Ook dat nog. Do you want to pay in euros or in forints? Ik zeg, what's the difference for me? Nothing.